beste maten. Bij de jongens gaan we te kaarten. In het weekend houden we een wander in de gaten. Voordat het misgaan. Doe ons me mee bij houwerij. Ik ben getuige op die trouwerij. En we klussen together aan de verbouwerij van onze huizen. En juist betiert stiest u al verder door. En we reden door de meer met 120 ervoor. In een orde, oorjakkende, open record. Uit 88. We werken in de tijd, together op het tellen. Als de fluitmans gaat, dan heen wel willen. Wat de baas van ons dacht, dat koe is weinig skillen, daar heen we skate aan. Maar toen was er iets, en dat heen we nooit dacht. Toen is die ziel onder duivel verkocht, toen werd het voorman. Ik nooit achter die zak, maar alles verloren. Roos mij een telefoon, in die nieuwe pakje. Ik kies nooit meer even gewoon maar eens mij om een bakje. En dan liest me steeds verder zakje. In een stront. Toen is het inderdaad een hele goede maat. Maar wat er gebeurt met mijn ouder beste kameraad. Mijn kameraad. Nu kist om meer de tering krijgen. Want nou stoel voorman is maar ik ging net meer leien. Mijn kameraad. Nu kist om meer de tering krijgen. Nu is die ziel onder dubbel verkocht. Nu moest een extra bankje krijgen. Maar van die nieuwe doel had ik zo'n skimmy nog mijn kameraad. Nu kist om meer de tering krijgen. En ik ga die nog zo'n season als nooit voorman weer hoest. Dat wil het allerlaatste weer was toe doen zoest. Dat is nog beter een krantenweekje erbij doen koest. Van dat bankje extra. De hier in de tijd altijd een groot woord. Van we maat joert maar net al te hut. Vleenen en draven dat had helemaal geen nut. Want daar was warrig van. Maar joert de dag, wist toen net met een jongen. Ze staat eruit van die kantoorke te gaan. Dan komt er even uit om je op te drukken. Dat is net gewoon. Dan zei ze mij dat ik wat harder mag werken. Ik kies nooit meer even met mij naar de merken. Zus me niet eens meer aan in het kerken. Maar dan viel die beter. Maar even zo goed ben dat wel aardig goed hennen. Toch kon dat de dingen samen te rennen. Komt er wel achter waar die echte maten binnen. Had ze wat macht krijgen. Ze gikt in burg, ik net meer te houden. Een ondernemersbedrijf ze mijn huis verbouwen. En mijn broer, die werd getuige dat ik in trouwen. Maar ik is er wel bij, ja. De weest inderdaad een hele goede maat. Maar wat er gebeurt met mijn ouder beste kameraad. Mijn kameraad. Luke is door meer de tering krijgen. Want nou stoel voor, want best mij ik ging net meer leien. Mijn kameraad, Luke is door meer de tering krijgen. Doe is die ziel onder dubbel verkocht. Doe koest een extra bankje krijgen. Maar van die nieuwe doel had ik zo'n skimmy nog. Mijn kameraad, Luke is door meer de tering krijgen. Mijn kameraad, Luke is door meer de tering krijgen. Het is wel nu waarom mensen verhoor je kennen. Als ze een beetje status krijgen.